Hi, ik ben juf M. Leuk dat je weer kijkt. En vandaag leren wij een nieuw spreekwoord. Wij hebben eerder gepraat over spreekwoorden. Wil je die video's zien? Kijk dan in de beschrijving hieronder voor de link. Wat is een spreekwoord? Een spreekwoord of een uitdrukking? Dat zijn zinnen met wijsheden, things you know. Of levenslessen in Engels, lesson learned. En iedereen kent ze. In het Engels is een spreekwoord een proverb. Vandaag leren wij een nieuw spreekwoord. Goed, jij ziet zometeen, coming up soon in Engels. Jij ziet zometeen een meerkeuzevraag. Een meerkeuzevraag in Engels, multiple choice. Jij ziet 1, 2, 3 of 4 of 5 keuzes. Kiezen, ik kies, jij kiest de keuze. Jij hebt straks 3, 4 of 5 keuzes. En wat is het goede antwoord? Kijk maar mee, we gaan beginnen. Hier komt de meerkeuzevraag. De vraag is, welk woord is weg? Jij maakt van een mug een... Jij maakt van een mug een... En dit is de mug. Jij maakt van een mug een klamboe. Dit is een klamboe. Jij maakt van een mug een vlieg. Dit is de vlieg. Jij maakt van een mug... een olifant. Dit is de olifant. Of jij maakt van een mug een berg. Dit is de berg. Wat is het goede antwoord? A. Klamboe. B. Vlieg. C. Olifant. Of D. Berg. Jij maakt van een mug een... Het goede antwoord is C. Van een mug... een olifant maken. Kijk, dit is de mug en dit is de olifant. Maar wat betekent het? Wat betekent het? Kijk, van een mug een olifant maken. Dat is de uitdrukking. Een mug is klein. Kijk, een mug is klein. Maar een olifant is heel groot. Een heel olifant is heel groot. Jij maakt... van een klein probleem, jij maakt van een klein probleem, de mug, een heel groot probleem, de olifant. Jij maakt van een klein probleem een heel groot probleem. Jij maakt van een mug een olifant. Jij maakt van een klein probleem een groot probleem. Klein probleem, groot probleem. Dat heet overdrijven, overdrijven. Jij maakt iets groter dan dat het is. Jij maakt iets groter dan dat het is. In het Engels heet dat to exaggerate. Kijk, ik heb een vis gevangen, maar ik zeg ik heb een vis gevangen. Jij maakt iets groter dan dat het is. Jij maakt van een klein probleem een groot probleem. Van een mug een olifant maken. Had jij het goed? Oké. Doei!